Nou, kunnen we nog ademhalen allemaal? Het is wat, hè? Goed. Nou, dan gaat het ook maar eens los. De oorlog van mijn vader. Een oorlog die een leven lang duurde in zijn hoofd. 17 september. Jaarlijkse herdenking van de slag om Arnhem. Oorlog baart. De ene hand verkrampt om mijn pols. Zijn hoofd diep in mijn armholte, om het geluid te dempen. Bommen. Bommen. Zo onmenselijk hard. Zijn doffe stem ontroostbaar en klein. Onder de donkere keldertrap bijeengedreven. Wijd open ogen. Het stinkt naar angstzweet. Indringend klinkt fluisterend bidden. Geluid van naderende bommenwerpers. Steeds dichterbij exploderende vuurbloemen. Zaaien woede in zijn bloed. Mijn vader. Een verwond kind in mijn armen. Een luchtbuks in zijn andere hand. Rood doorlopen ogen kijken mij aan. Nu vecht ik terug als ze komen. Mijn vader en ik, 17 september, we wachten naast de tuinschuur. Mijn bonzend hart slaat kraters in stilte. Alleen het verre, diepe brommen van naderende liberators. Parachutisten zweven vredig, als bloempluisjes naar beneden. In het hoofd van mijn vader vallen bommen. Zijn arm strekt, hij schreeuwt en schiet voor vrede. Ik sta erbij en kijk ernaar en zie dat deze oorlog alleen oorlog waren kan. En dan naar een oorlog die nu gaande is. Ik zag een foto in de krant van een kind wat gebombardeerd was. En zijn vader zat ernaast, ze hadden een roodcel over hem heen gelegd. En de man die dat gefotografeerd heeft, die is gaan uitzoeken wat er eigenlijk is gebeurd. Wie is dit kind, wie is deze vader? Het kind heet Dima. Dima's vader, Kharkiv, Oekraïne, na bombardement. Dima, mijn zoon. Jij, dansend kind. Stralend in de ochtendzon. Nu roerloos in één klap neergeslagen. Deze rode vlinder. De snelle voeten bewegingloos. Je warme hand te stil in de mijne. Wervelde jij net nog lichtvoetig door het leven? Nu een gevallen pion op een speelveld wat niet het jouwe is. Eindigt dit schaakspel abrupt. Ik bid. Ik bid je omhoog. God laat hem vliegen. Hoog en hoger. Ver weg van dit inferno waar vaders breken en geen kind bloeien kan. En waar vechten we voor vrijheid? En vrijheid... Ik heb erg nagedacht over wat vrijheid eigenlijk is. Vrijheid is een balanceeract in feite. Vrijheid bestaat alleen omdat we afspraken maken. Vrijheid houdt ook onvrijheid in en respect voor elkaar. Ik kwam hierop uit. Vrijheid is een danser op het koord. Een balanceeract. Vrijheid is geven met open handen. Een compromis bij een gratie van het midden. Een gevangenis met open deuren. Bezieling zonder berekening. In vrijheid is het voordeel belangrijker dan de twijfel. Waar humor het wint van wantrouwen. Een samen zoeken en bouwen. Een kathedraal van vertrouwen. Waar moed dieper gaat dan haat. Vrijheid is de kwetsbare kracht. Maar niets noodzakelijker dan dat. Dank jullie wel. Serafina Hassel.